Dit is het Wie is de Mol journaal met Wie is de Mol Pro. Yo mensen, welkom weer bij een nieuwe video. Vandaag gaan we aflevering 4 bespreken die gisteravond op tv te zien was. Er zijn een hoop verdachte dingen gebeurd, dus laten we maar snel kijken naar de hints en theorieën van aflevering 4. De titel van de aflevering was Stemmen. De twee vorige afleveringstitels waren Nietszeggend en Zwijgen. Dit kan slaan op Kim Lian, die stemactrice is. Daarnaast moeten Hila en Freesia veel praten bij hun werk. En hun stemmen zijn daar dus bij te horen. Opdracht 1. Luidsprekers. Het was een opdracht vol met echo's. En Hila die heel raar zegt, ik ben de mol. Ik ben de mol. Wat als dit zinnetje niet op het blad stond waar ze het van af moesten lezen? Wat als Hila dit zelf verzint? Het zou een leuk iets zijn voor in de finale. En daarnaast vond ik tijdens deze opdracht twee kandidaten niet heel verdacht. En om de 10 seconden één woord behandelde, ja, is niemand aan zijn of haar bedrag gekomen. Sahil riep namelijk tijdens de opdracht zelf gewoon een getal, wat geld uiteindelijk opleverde, doordat Kim Lian dat vervolgens zei tegen Rick. Hier, 134. Volgens mij zei Sahil 134. Dat is goed. Gefeliciteerd. Het kan zijn dat Kim Lian en Sahil hierdoor dus afvallen als mol. Het is namelijk een hele goede anti-mol-actie, want als mol wil je er geen geld in de pot en Sahil die zegt een getal. En als Sahil de mol zou zijn, dan zou die echt niet zo dom zijn om een getal te roepen. Daarnaast zou het wel kunnen dat Kim Lian de mol is, want die was als laatste aan de beurt voor Rick. En als ze toch al weet dat er niks wordt verdiend met de opdracht, waarom dan niet gewoon geld verdienen zodat je vertrouwen krijgt in de groep? Hier, 134. Opdracht 2. Een hoogspel spelen. Goed, als Hila heeft afgedaald en ze komt vervolgens bij Kim en Rick en maakt het kistje open, dan ziet ze dat er geld in ligt. Daar baalt ze natuurlijk van, want ze wil graag die twee jokers. Vervolgens zegt Kim in haar biecht iets heel raars. Ze zegt namelijk dat zij dat zelf ook zou willen. Als mol wil je geen geld. Dus dan is het beter als een kandidaat jokers krijgt in plaats van geld. Ja. Ik weet dat je liever twee jokers had gezien. Ik ook. Ik ook. Ik ook. Is het een misschien wel hint naar Kim Lian als mol? Dan gaan we even naar Thomas en Letitia. Als Thomas Letitia een joker geeft, dan zegt Rick tegen Letitia, mooi meegenomen. Als Letitia daadwerkelijk ook de mol zou zijn, dan is dat zeker heel mooi meegenomen als mol zijnde. Ja, mooi meegenomen. Ja, mooi meegenomen. Toch weer een joker uit de test gehaald als mol zijnde. Dan aan het einde van de opdracht komt Freesia stemmend over. Door te vragen of ze de jokers laten zien of het geld laten zien. Jokers laten zien? Wat de jokers uit het boek? Ja, we moeten nu kiezen of de troeven worden laten zien. Ja. Of het geld komt terug in de pot. Letitia. Kim had hier 250 euro achtergehouden. Dit kan een anti-mol-actie zijn om te kijken naar wie de mol wel is en wie de mol niet is. Dat zegt ze later ook, dat Freesia dus in haar ogen niet de mol is. Maar het kan ook een mooie mol-actie zijn die ze dan probeert weg te duwen door te zeggen dat ze probeerde verwarring te zaaien. Dit kan ze hetzelfde hebben gedaan in aflevering 1 bijvoorbeeld. Ik denk, nee, ik doe het niet. Wat er toen gebeurde in de groep was totale verwarring. Frustratie, boosheid. Opdracht 3, huis onthouden. Hier heb ik eigenlijk alleen maar één anti-mol-actie naar iemand. En dat is dit keer Freesia. Als Sahil namelijk heel erg wordt afgeleid door die meneer die in het huis woont. Dan zegt Freesia dat hij niet zo moet treuzelen en dat hij moet komen. Dit zou een hele goede anti-mol-actie kunnen zijn. Want doordat zij sneller zijn, kunnen ze dus meer dingen doorgeven. En uiteindelijk ook meer geld verdienen. Ik kan niet luisteren naar die man. Kom, sorry, je moet echt minder lief zijn. Kom, even tegen je ethische compassie. Kom. En ik ben helemaal gek. Kom. Ik ben te streng opgevoed hiervoor. Oké, daar gaan we. Als Freesia de mol zou zijn, dan zou ze dat helemaal niet hebben gezegd. En dan zou ze Sahil gewoon zijn gang laten gaan. Dan nog de opdrachttitels.
In aflevering 1 was er een opdrachttitel aftroeven met af tussen haakjes. Vervolgens is hier ook een opdracht huis onthouden met ont in tussen haakjes. Wat kun je daar nou van maken? Af, ont. Misschien kunnen we daar nog iets mee later in het seizoen. Dan nog een hint voor de Freesia-tunnel. Die is op zich wel leuk gevonden. Er zijn 11 verschillen die door moeten gegeven worden in opdracht 3. En met hoeveel mensen speel je voetbal? Met een 11-tal, dus met 11 mensen. Kan slaan op Freesia. Tot slot nog de testresultaten. Letitia zit op Sahil, Thomas en Everon. En ze heeft haar vrijstelling niet ingezet. Everon zit op Thomas en Kim en heeft 2 jokers ingezet. Kim zit op Everon en een beetje op Sahil. Freesia zit op Everon en ze zet 1 joker in en niet haar groene vrijstelling. Arno zit volgens de biecht op Freesia en heeft geen jokers ingezet. Hila zit op Freesia en Sahil. Sahil zit op Thomas, Kim en een beetje Arno. En hij heeft geen vrijstelling ingezet. Thomas zit op Arno, Sahil en Kim en heeft 2 jokers ingezet. Nou, wat kunnen we hieruit nou halen? De mensen die geen vrijstelling hebben ingezet, die zijn natuurlijk verdacht en kunnen misschien wel de mol zijn. Ze kunnen natuurlijk ook gewoon op de goede mol zitten. Dus dat moeten we even in de gaten houden. Goed, doe hiermee wat je wil. Ik ben ondertussen ook bezig met allemaal schema's los per kandidaat qua testresultaten tot en met aflevering 4. Tot zover de weinige acties en hints van aflevering 4. Ik hoop dat je de video leuk vond. Abonneer voor meer. En dan zie ik jullie de volgende keer weer. Doei doei!